Love you too. Bye bye. Bye bye. Make my day, man. Make my day. Make my day. Sweetie, no, man. Fuck, sweetie, brother. Thanks. Love. Oh, yeah. So. Wat is leuk? Dat is mijn avondje wel, zeg. Lekker avondjes, hè? Ik was echt, te gek. Ik heb er geen woorden voor, kerel. En die Michael. Oh mijn god. Oh, wat een vent, hè? Jeetje. Nou jongen, mijn god. Ja, we zijn eindelijk thuis. Wow. Heb je geen lift? Ja. Moet ik deze trap opkomen? Ja. Zo, ik had daarnet echt zo een hoofd. En nu heb ik weer een smal hoofd. Ja. Nee, god, ik vind het zo erg, jongen. Echt waar. Ik weet niet wat ik moet doen, weet je. Dus moet ik het vertellen? Als het jouw beste vriendin is, ja, zou ik wel doen. Of je wel heel voorzichtig natuurlijk, want ja, je weet dat zoiets van, wow, als het mijn man was geweest, Ja, en die dag ik zou zijn spullen echt buiten gezet hebben. Tegelijk dat ik thuis ben. Ja. Jeetje. Hallo? Hi, hoe is het? Waar ben je nou de hele tijd? Ik probeer je al de hele tijd te bellen. Nou, oh god, ik was met een vriendin gaan stappen, weet je, dus... Oh, gezellig. wacht even. Ja, ik ben er nog. Maar een van mijn vriendin gaat even naar huis. Even de groeten, ja? Oké. Even een momentje. Nou, deze voor de avond. Oké, ja, jij ook. Het beste. En ja, oké, ik bel je wel. Ja? Oké, doei. Hoe is het? Nou, niet zo goed hoor, Loes. Ik ben vandaag met Dettel naar de stad gegaan. Een paar leuke dingen kopen, weet je, voor het huisje van Brian en mij. Maar ja, Brian die doet zo weer in, hè? Wat dan? Wat is er met Brian? Hij is kwaad op me geworden dat ik met Dettel weg ben gegaan. Jeetje. Hey Dylan, ik heb genoten, man. Thanks, man, thanks. Ik weet niet hoe ik je moet bedanken, kerel. Ja, hij geeft me alleen maar hoofdpijn. Ja, en ik kom net thuis. Meneer zou gaan verven. Het huis moet natuurlijk eens een keer afkomen. Maar ik maak me wel druk, het irriteert me. Maar waar is hij nou? Hij is gewoon de hort op. Ja, nou wel. Mag ik je wat vertellen? Weet je, je bent mijn beste vriendin, weet je. Dus ik wil het eigenlijk geheim voor je houden. Je bent als een zus voor me. Dus ik heb hem wel gezien. Ja. Ja, zie je, dat bedoel ik nou. Ja, ik heb hem wel gezien. Ik was met mijn vriendin toch gaan stappen zo net. En dan ergens waren we ergens gaan eten. Wat gaan drinken. En ik heb dat gezien. En niet alleen, hij was in gezelschap. Hij was in een gezelschap van een schatje. Hij de flirten bij haar, echt waar. Je meent het. Nee, dat doet echt de deur dicht. Nee, nu ben ik er echt klaar mee. Nee, Suzanne, weet je, doe rustig aan. Dat bedoel ik nou. Ik had al zo'n vermoeden dat hij een andere smas zou hebben. Zie je? Ja, hij geeft me alleen maar attiebrong. Nee, doe het rustig aan. Nee, Suzanne, doe het rustig aan. Bespreek het even. Natuurlijk even rustig. Ja, weet je wat ik ga doen? Ik ga gewoon een ander slot op de deur zetten. Ik kap ermee. Nee, rustig man. Jij laat me ook huilen als je zo doet. Ja? Oké dan. Ja. Oké, doei. Doei. Sma servit, bă.
Zo. Hé. Huh? Sorot toch niet, ik maar. Jullie. Echt, Dylan. Serieus hoor. Sleutel past niet in het slot. Smoking, king. Ja hoor. Ja, dit kan toch niet joh, dit is toch te gek joh. Smoking, king man. Hé, dit is te gek joh, Dylan. De technicus, de man van de film, ja, Pokémon ook toen. Meidman wil ik niet zeggen, maar je ziet het, hè, wat een vrouw met je kan doen. Ondervinding naar Larry. Die is naar deel 1 mensen, deel 1, deel 2 volgt. Hé, dan kan de heer D bezig naar ons aan, ja toch, de next neer komt af. Stap sang, een vrouw wil ook koiri, maar mij ook toe ego koiri. Dan moest gewoon bano. Ik mijn telefoon dadelijk als maar belbakken, maar ik denk dat ik mijn Kira telefoon. Wat ze? Jelle, ik kan niet wel op. Wacht je dan. Jelle! Ja, wat is dat? Wacht, ik bel je zo meteen, ik ben even bezig. Ja, vriendje, oké. Zo. Nee, maar Tori, ik doe het Tori. Ja, ik ben in de stad. Ja. Nee, ik ben aan het kijken voor dingen voor ons huis, toch? Welke Tori? Welke Tori? Schat. Ik dacht dat ze moest goed schrijven. Ja, ze moest een beetje opgepakt. Oeh, praat je zo? Iemand te bakken. Ja, ja. Er is helemaal geen gedoe met dit, hè? En je lul. We zijn klaar. Moest je niet helemaal gaan schreeuwen? Ja, ik ben opgepakt. De wankels doen tapi edit toch. Een vrouw nog krap naar bakken streven, jongen. Look zo ben de jazz man. Wat moet ik zeggen? Je moet wel tegen mij zeggen, Ja? want ik probeerde je te bellen, maar was je nou loes, hè? Loes, ja. Nou, het gaat niet zo goed hoor. Ik ben vandaag met Dettel een paar leuke dingetjes voor ons huis gaan kopen. Maar, wat is jouw naam ook alweer in de serie?